Goeiedag, dit is Pake Wiebe en de erfenis. U weet wel van dat prachtige liedje. Wie gaat er mee in mijn 200D? En dat plaatje dat krijgt een staartje, want u kunt ook mee in de 200D. Als u de volgende vraag beantwoordt, u gaat even naar de videoclip. Die vindt u natuurlijk Op TV Oranje. En Op YouTube. als u even telt hoe vaak het kenteken van de auto in beeld komt en het antwoord stuurt naar Pake Wiebes Facebook-site of naar mijn200d@hotmail.com, dan maakt u kans op een VIP-day met een tweepersoonsdiner. Dus gewoon even meedoen. Dan heb ik nog een oproep. Volgend jaar willen we een tourrit met ouderen die nauwelijks nog buiten komen tegenwoordig. Die willen we in een aantal Mercedes stoppen. Een stuk of 50 of 100 of zo. Heeft u toevallig ook een 200d of uw buren of andere familie? Laat het even weten. Laat uw NOW-gegevens achter. Naam, adres, woonplaats op mijn200d@hotmail.com. En dan rijdt u gezellig mee op 6 juni 2016.